Welkom terug bij de oude camperwereld. Mijn naam is Paul en vandaag zijn we weer terug bij Rentmobiel in Wesseling in Duitsland. Wat wij gaan doen vandaag is 3 soorten campers bekijken. Dat zijn allemaal huurcampers. En dan met verschillende prijzen natuurlijk. En om een beetje vergelijk te maken van welke camper zou nou ideaal voor u zijn om te huren. Wat zijn de verschillen, wat zijn de voordelen en wat zijn de nadelen? De eerste is de Börsner van de Harmony-lijn die we gaan bekijken. De tweede is een Börsner Liceo T734. En de derde is deze camperbus van Weinsberg. Deze Liceo van de Harmony-lijn kost €139 per nacht om te huren. De camper is ongeveer 7 meter lang. En van binnen natuurlijk super mooi ingericht en afgewerkt, want dit is een van de luxeste lijnen. Wat we in deze video gaan doen, is dat we even snel alles buitenom gaan bekijken, wat er aanwezig is. Dat gaan we niet zo intensief doen als we normaal een nieuwe camper filmen. En natuurlijk kijken we ook binnen hoe dat eruit ziet, wat de ruimte daarbinnen is, met hoeveel personen je dan kan slapen en hoe de cabine dan eruit ziet. En dan op het einde van de video, dan maken we gewoon even een kort lijstje, de voor- en nadelen en de prijsverschillen. De cabinedeuren zijn ruim, dat is een ruime instap. En in de deuren zit ook een verduisteringsgordijn. Tevens 2 grote opbergvakken, waar van alles in opgeborgen kan worden, kaarten, neem het, wat je allemaal tijdens het rijden nodig zou kunnen hebben. Een robuuste deur met een vuilnisbak erin en wat opbergvakken en uiteraard ook met verduisteringsgordijn. En voor het instappen is dit model uitgevoerd met een elektrische trap, wat het instappen vergemakkelijkt. Naast de deur bevindt zich het cassettetoilet. Dat laat zich ook makkelijk in- en uitschuiven. Die moet altijd om de paar dagen geleegd worden. En wel een coole uitrusting is hier. Achter dit klapje bevindt zich een 220 volt stopcontact. Een antenneaansluiting voor een televisie. Zodat je buiten lekker televisie kan kijken. Een kleine garage waar wat stoelen in liggen, een tafel en wat schoonmaakspullen. Dus de camper wordt redelijk met volle uitrusting afgeleverd. Binnenin ook nog een 22 volt stopcontact. En voor als het donker is, dan hebben we hier nog een enorme grote ledlamp. En deze camper heeft achterop nog een fietsendrager en er kunnen 1, 2, 3, 4 fietsen kunnen meegenomen worden. En aan de andere kant van de camper bevindt zich nog een deur van de garage. Dus het is heel erg makkelijk. Je kan van beide zijden deze garage betreden. Net voor het achterwiel bevindt zich hier zo de stroomaansluiting voor buitenaf. En wordt de camper afgeleverd met 2 grote 5,5 kilo flessen met gas. Dus daarmee kan je een behoorlijke tijd vooruit. En is de hele gasinstallatie uitgerust met een crashsensor. Dus dat is super veilig rijden. En achter dit deurtje bevindt zich de watertank. Via deze dop kunnen we dus water bijvullen. Deze camper is uitgerust met een Fiat dieselmotor 2,3 liter en heeft 160 pk. En achter de bestuurdersdeur bevindt zich een klepje waar de diesel wordt bijgevuld en eronder de AdBlue. Ook in deze deur bevindt zich een verduisteringsgordijn. Laat zich makkelijk sluiten en openen. En 2 vakken om ook weer spullen te kunnen opbergen. De instap is lekker ruim. Het grijs water wordt via dit pijpje afgevoerd. En hier kan je dus een knop op zetten. En als je dan die draait, dan zet je de kraan open. En zo lozen we dus het grijs water. En dit systeem zit ook op de volgende semi-integraal camper.
De stoelen zitten comfortabel. In de rug ook. Aan beide zijkanten zitten nog armleuningen. Wat tijdens het rijden je armen wat rust geeft. En dat is uiteraard prettig. Het dashboard is mooi overzichtelijk. En in het midden bevindt zich een mediacenter met navigatie, radio, bluetooth. Dus volledig compleet uitgerust. En voldoende opbergvakken overal. Extra USB-poorten, extra 12 volt aansluiting en een paar bekerhouders onderin. Het stuur kan het geluid bediend worden of de aangesloten telefoon via Bluetooth. Deze camper staat op een Fiat Ducato chassis en de Fiat motor wordt automatisch geschakeld over 9 versnellingen. In de voorruit zit er ook nog een verduisteringsgordijn, zodat van voren de hele cabine 's avonds dicht gedaan kan worden, zodat je volledig privé zit en geen inkijken van buiten hebt. Deze camper is uitgerust voor 4 personen. Dus dat betekent dat de zithoek voor 4 personen is ingericht en dat er ook slaapplaatsen zijn voor 4 personen. Dus is het ook mogelijk om de 2 voorstoelen te draaien, zodat we hier een mooie zithoek creëren. De stoelen laten zich makkelijk draaien door aan de zijkant deze knop naar buiten te trekken en dan draai je de stoel naar het woongedeelte. En dat geldt natuurlijk ook voor de bijrijdenstoel. En zo is er een ideale zithoek gecreëerd. In het woongedeelte is de tafel lekker groot. Dus hier kun je met 4 personen goed aan eten zonder dat je ruzie hoeft te maken wie waar zijn bord neerzet. En het fijne ook is dat deze tafel zich gewoon in heel veel richtingen laat bewegen. Erg fijn is het grote raam boven de cabine. Dat kan helemaal geopend worden en beschikt ook over verduisteringsgordijn of het hoor. Een opbergruimte boven de cabine is meer dan genoeg. En bij de zittafel is er nog ook een prachtig groot raam. En die ook helemaal weer volledig is uitgerust. De vloer bij de ingang bevindt zich een klep. En hier kan nog extra spulletjes ingeplaatst worden om mee te nemen. Onder het keukenblad bevinden zich een aantal schuiflades. Met allemaal spulletjes erin, borden, glazen, kopjes. Met soft closing. En het bovenste klepje, daar bevinden zich 3 aparte gaskranen van 3 apparaten. Om het gas open of dicht te draaien naar die apparaten. En een andere handigheid is dit apothekerskastje. De schuif zit helemaal open. En naast het apothekerskastje bevinden zich nog een aantal laden. Bestek, snijplanken, alles wat je nodig hebt voor in de keuken. En een gaskooktoestel met 3 verschillende pitten. Wat ik wel super slim vind, is hier zit een spoelbak. En daarboven zit een plaat. En die plaat die draai je. En vervolgens heb je hier een hoop werkruimte erbij gecreëerd. En boven de keuken is er ook nog een hele diepe grote kast. En binnen in de keuken heb je ook lekker veel daglicht. Omdat hier een flink dakraam nog in zit. Laat het gemakkelijk openen, sluiten. En is ook weer volledig uitgerust. Naast de keuken is er nog een hele grote koelkast. Met daarin een vriesvak. Maar genoeg ruimte om voor 4 personen een paar dagen voedsel mee te nemen. En onder dit luik bevindt zich een trappetje voor het bed achter. En dat is dus mooi opgeborgen. En wat prettig is in deze camper is dat er een natte gedeelte in zit, maar dat het lekker gescheiden is. Dus de douche is apart
van het toilet gescheiden. Met lekker veel kastruimtes. En een zeer ruime douche. Ik ben 1,83 meter. Ik heb hier nog boven voldoende ruimte. Wat fijn is hier zo allemaal vakken waar je eventueel shampoo of whatever je kan opbergen. En een verstelbare douchekop. Via dit deurtje doen we de douchecel dicht en zo blijft alles netjes droog aan de andere kant. En de knop van de verlichting in de douchecel bevindt zich onder het kastje bij het toilet. Met daarnaast nog een 220 volt stopcontact. Dan bevindt zich naast de koelkast nog een grote kledingkast. En daar in het midden de bedieningsknoppen van de verlichting. 4 extra USB-poorten. En de bediening van het hefbed achter. Wat natuurlijk wel bij dit model speciaal is, is dat er achter in de camper een hele zithoek is. Met achter over de hele breedte een groot raam. En aan de keukenkant ook nog een heel groot breed raam. En aan de badkamerzijde op zich ook nog een fantastisch groot raam. Dus je hebt heerlijk veel van buitenlicht naar binnen. Wat je zou kunnen denken natuurlijk is, het is wel fijn dat je zo van die grote zittingen hebt. Maar het was toch ook fijn geweest als er een tafeltje in het midden was geweest. Nou, daar hebben ze ook aan gedacht. Want hier onder bevindt zich gewoon een tafeltje. En zo makkelijk als hij uitgeschoven wordt, zo makkelijk schuiven hem ook weer in en opgeborgen is het. En aan de badkamerzijde bevindt zich hier nog een grote plaat. Daar kan je van alles opzetten natuurlijk. En nog veel kastruimte. En dat is ook het geval boven de bank achter in de camper. Voor een gezin met kinderen, bijvoorbeeld nog niet zulke grote kinderen, is dit op zich een hele ideale huurcamper. Want het achtergedeelte kan namelijk ook via de schuifdeur worden dichtgeschoven. En op deze manier kunnen de kinderen toch rustig slapen en kunnen de ouders toch lekker een drankje drinken voor in de camper. Het hefbed achter laat zich bewegen naar boven en beneden via deze sleutel. En voor het hefbed voor is hier de sleutel met de knoppen. De bedieningspanelen van de Electra bevinden zich bij de zijdeur. En over dit paneel kan er van alles gecontroleerd worden. Hoeveel de batterijen nog zijn, hoeveel de accu's nog zijn, hoeveel de watertank is, hoeveel afvoertank is. En over dit paneel wordt de verwarming bediend. Deze Beursner Liceo T734 is vanaf €125 per nacht te huur. En hij is een beetje vergelijkbaar met de eerste. Deze is alleen iets langer en dit is niet de Harmonielijn. Dus hij is iets minder luxe uitgerust en hij is ook een beetje anders ingericht. Beide voordeuren hebben één groot opbergvak. En een smal randje waar je ook nog wat spullen kunt opbergen. Wel is de deur uitgerust met een verduisteringgordijn. Dan de ingangsdeur. Binnen aan de deur hangt er een grote prullenbak. Er zit geen raam in. Dus het is een vlakke deur. Ook dit model is uitgerust met een elektrische trap.
Naast de deur bevindt zich het cassettetoilet. De wagen is uitgerust met 14-inch velgen met wieldoppen erop. En ook bij deze camper zit aan beide zijden van de camper een garagedeur. Dus je kunt van beide zijden de garage in. En ook deze huurcamper is alweer uitgerust met wat stoelen en een tafel. En als het donker is, kunnen we toch nog een lichtje maken achter in de garage. Ook in deze camper worden 2 grote gasflessen geplaatst, 5,5 kilo stuk. En het systeem is uitgerust met een crashtsensor. Dus veiligheid boven alles. Naast het compartiment met de gasflessen bevindt zich hier de verswatertank. En vers water wordt bijgevuld door deze dop eraf te draaien en dan het water bij te vullen. Deze camper is uitgerust met een Fiat motor, een 2,3 liter motor met 150 pk. En bij de bestuurdersdeur bevindt zich een klepje waar de diesel wordt bijgevuld. En ook in deze camper zit bij de voorruit een verduisteringsgordijn. Dus we kunnen alles hier voor netjes afsluiten 's avonds. Ook hier is de cabine lekker overzichtelijk. En zoals we in de eerste camper zagen, bekerhouders, extra USB-poort en 12 volt aansluiting. En ook deze camper wordt automatisch geschakeld. Wat wel fantastisch is voorin, is het mediacentrum van Alpine. Het heeft een lekker groot beeldscherm. En hierover wordt de telefoon bediend. Alpine Connect zit erop. Radio en de achteruitrijcamera. En ook in deze camper kunnen de stoelen gedraaid worden op dezelfde manier als met die andere. En de stoelen zitten fantastisch verder. De bekleding van de stoelen en de bank zijn uit stof gemaakt. En ook deze stoel heeft hetzelfde slimmigheidje als in die andere camper. Dat je dus de zitting nog vooruit kan schuiven en weer terug. Boven de cabine vinden we nog heel veel opbergruimte. Zoals al in het andere model ook was. Met een lekker groot dakraam die volledig uitgerust is. Wat wel heel erg fijn is in dit model, is dat de tafel aan zich al lekker groot is. Maar deze kan nog zelfs vergroot worden. Hieronder zit een trekknop. En daarmee kunnen we de tafel dus een heel stuk vergroten. En zo zit iedereen direct aan de tafel. En hoeft er dus eigenlijk niks geschoven te worden aan deze tafel. Want deze tafel kan eigenlijk alleen een beetje naar voren en naar achter geschoven worden via een rail hier aan de zijkant. Ook in dit model bevindt zich een luik waar allemaal spullen in opgeborgen kunnen worden. Ook dit model is uitgerust met allemaal ledstrippen welke mooi weggewerkt zijn. En hebben datzelfde systeem als in die andere camper. Leeslampjes plaatsen, gewoon met de klok meedraaien. En heb je ze op een andere plek, dan draai je hem zo weer terug erin. En dan heb je hem hier op de goede plek zitten. De keuken is bijna gelijk als in die andere camper. Hier hebben we boven een laadje. En hier bevinden zich dan de 3 gasknoppen voor de apparaten. En dit zijn schuifladers met de borden, pannen. En ook hier zit er een apothekerskastje in. En daarnaast nog een klep. En nog 2 andere schuifladen. Ook hier weer soft closing. Het gaskooktoestel bevat er 3 pitten. Je wordt bediend over die knoppen en elektrisch ontstoken.
En dit model is uitgerust met een afzuigkap. En boven de spoelbak bevindt zich een afdekplaatje. En dan hebben we hier bij de keuken hebben we nog in de bodem nog een luik. Dat was bij het andere model ook zo. En ook hier ligt het trappetje in voor het hefbed. En in de keuken bevindt zich een lekkere ruime koelkast met een groot vriesvak. En boven de koelkast nog een kastje om spullen op te kunnen bergen. En ook onder de koelkast. Ook in dit model bevindt zich een natte ruimte die gescheiden is. Er staat in dat de douchecel gescheiden is van het toiletgedeelte. En hij is exact hetzelfde als in dat andere model wat we net hebben gezien. In het andere model was er achterin een zithoek gecreëerd met een hefbed daarboven. In dit model is er een ruim vast bed ingebouwd die toegankelijk is aan twee zijden van het bed. En achter bevinden zich dan nog wat kastjes waar je kleren kan ophangen of in kan opbergen. En in de slaapkamer bevinden zich aan beide zijden van de camper flinke ramen die natuurlijk ook weer volledig zijn uitgerust. En hier heb je nog wat mogelijkheden om schoenen in te stoppen. En dan is er dan extra aansluiting voor 12 volt en 2 extra USB-poorten. Boven het bed bevindt zich een flink groot dakraam. Dus dat is heerlijk naar buiten kijken als de sterretjes boven staan. En voor privacy is er hier een schuifdeur ingebouwd. Als deze dicht is, dan heb je dus achter alle privacy. Bij de deur van de ingang bevindt zich ook weer het controlepaneel. Net zoals bij die andere camper. Over dit paneel worden de accu's gecontroleerd en de watertanks. En over het paneeltje ernaast wordt de verwarming geschakeld. En het hefbed bij het woongedeelte wordt weer geschakeld via 2 knoppen die hier zitten. Alles gaat naar beneden, inclusief de kastjes. En zo gaat het hier weer omhoog. Dus daarmee maakt deze camper zichzelf ook weer geschikt om met 4 personen een heerlijke campervakantie te beleven. Deze camperbus van Wijnsberg is een kleine 6 meter lang, dus redelijk makkelijk mee te rijden. En is uitgerust met een Fiat motor, een 2,3 liter dieselmotor met 150 pk. Bij de voordeuren bevinden zich ook weer ruim opbergvak beneden en een smal vak hier in het midden. En uiteraard de verduisteringsgordijn wat in elk raam ingebouwd is. Dit model is ook uitgerust met een elektrische trap. Die wordt via deze knop bediend. En dat vermakkelijkt enorm het instappen. Helemaal achter bij de camper, daar wordt vers water bijgevuld. Dus deze dop eraf draaien, slang erin steken en bijvullen. En onder deze camperbus liggen prachtige 14 inch lichtmetalen velgen. Achter in de camperbus ligt een flink matras in. Er kunnen makkelijk 2 personen in liggen. En eventueel zou dit nog weggenomen kunnen worden. Dan zou dit hieronder de bodem omhoog geklapt kunnen worden. En dan kun je bijvoorbeeld een paar fietsen meenemen achterin. Achter dit deurtje bevinden zich de gasflessen. En hierin staan 2 flinke grote gasflessen. En aan de andere kant van de camper achterin, daar wordt het 220 volt van buitenaf aangesloten. En achter dit luikje bevindt zich het cassettetoilet. En het grijs water, dat wordt hier via dit pijpje afgevoerd.
En via deze knop, die draaien we, daarmee wordt de kraan opengezet, komt grijs water eruit en aan de andere kant dan zetten we hem weer dicht. En achter dit klepje bevindt zich de dieseldop. En ook bij de voorruit bevindt zich een verduisteringsgordijn. Het instappen naar voren, dat is via deze kant, is dat wel te doen. Maar hier zit ook weer een opstapje en de ruimte tussen de vloer en hier de cabine, die is niet erg hoog. Dus het is toch handiger om via de zijdeuren voor in te stappen. Gezien ook deze Wijnsberg op een Fiat Ducato chassis staat, is de cockpit goed vergelijkbaar met die andere twee modellen. Ook in deze huurcamper kunnen de stoelen naar het woongedeelte worden gedraaid. Via dezelfde manier als in die andere modellen. Deze knop even naar buiten drukken en dan kun je vervolgens de stoelen helemaal draaien. En de bekleding bestaat uit stof. En ook deze stoelen zitten weer comfortabel. En voor de passagiers bevindt zich een klein tweezitsbankje. En ook deze tafel kan weer vergroot worden. Via een trekknop beneden hebben we hier een extra stuk tafel. Want net zoals in de tweede semi-integraal camper kan deze tafel alleen maar een beetje naar links en naar rechts geschoven worden. Maar voor de rest naar buiten gaat dat dus niet. Maar daarvoor is dit stuk ideaal. Boven de zithoek nog wat open kastruimtes. En een ruim raam wat volledig uitgerust is. Aan de zijkant van de keuken bevindt zich nog een extra plankje wat omhoog gezet kan worden. Zodat je dus hier in de keuken een klein beetje extra werkruimte hebt. Want de keuken zelf bestaat vooral uit het gaskooktoestel en de spoelbak. Nou, het gastoestel beschikt over 2 pitjes. En daarnaast hebben we natuurlijk de spoelbak. En boven de keuken bevindt zich het bedieningspaneel voor de elektriciteit en het water te kunnen en de accu's te kunnen checken en te kijken hoe vol de tanks zijn. Hier bedieningspaneel voor de verwarming, wat schakelknoppen van verlichting en een extra stopcontact 220 volt en 12 volt. En daarnaast een extra USB-poortje. En onder het keukenblad bevindt zich helemaal onderin nog een klep en 2 schuifladen. Ondanks dat deze camperbus een klein oppervlak heeft van binnen, hebben ze toch nog een douche en een toilet in kunnen bouwen. Het enige is, het is 1 cel. Het toilet zit links weggewerkt, zodat je hier aan deze rechterkant kan douchen. En de douchekop die bevindt zich hier zo in de kraan, welke daar boven ingehangen kan worden. Voor de rest nog wat opbergvakken in de wand. En vanaf het midden van de camperbus door naar achteren bevinden zich bovenlangs allemaal opbergkasten. En naast het keukenblok is er een kleine koelkast ingebouwd. En wat natuurlijk dan weer wel handig is, dat is als de bovenste deur gesloten is en je wil bijvoorbeeld frisdrank of zo pakken, dan bevindt zich onder de koelkast een aparte schuiflade in de koelkast. Als die open gaat, dan kan je hier makkelijk bij de flessen komen. Achter in de hoek van de camperbus bevinden zich nog wat speakertjes. En aan de andere kant bevindt zich de andere speaker met een 220 volt stopcontact. En in de achterdeuren zitten 2 ramen die ook weer volledig zijn uitgerust. Wat erg fijn is in deze camperbus is de hoogte. Als ik zo eerder zei, ik ben 1,83 hoog. En als ik mijn hand uitsteek, kan ik nog steeds niet het dak aanraken. Met deze camperbus kunnen 4 personen op pad. Toegelaten voor 4 personen.
En zoals we net zagen, achterin konden al 2 personen slapen. En het andere bed bevindt zich hier bovenin. Het is een soort schuifhefbed, zullen we maar zeggen. Je drukt hem hier zo omhoog. En dan schuif je hem helemaal naar achteren. En op deze manier is het tweede bed gecreëerd. En op deze plek wordt het trappetje ingehangen en zo kan je omhoog erin klimmen. Boven in het dak in de camperbus bevindt zich achterin een klein dakraam. En ongeveer bij het hefbed boven bevindt zich nog een dakraam. En aan de zijkanten bij het hefbed bevinden zich nog 2 kleine zijraampjes. Wat natuurlijk ideaal van zo'n camperbus is, dat je natuurlijk aan de zijkant een enorme grote schuifdeur hebt. En zo, als je dus nu mooi weer hebt, schuif je die lekker open. En dan heb je toch het idee dat je lekker buiten in de natuur zit. Zo, laten we eens kijken naar de verschillen tussen deze 3 huurcampers. Dan even de highlights op een rij van deze Liceo T734. Van de 3 campers is deze in de middenklasse. Wat lastig kan zijn voor mensen die niet gewend zijn met een lange wagen te rijden is dat deze wel 7,5 meter is. Dus dat wordt even wennen. Een groot voordeel natuurlijk is dat deze camper volledig is uitgerust. Dus je hoeft alleen je kleren nog maar mee te nemen. Wat jammer was dat er geen raam in de zijdeur zat. Dat geeft al minder licht naar binnen. Wat ontzettend mooi was het grote scherm van Alpine Media Center. In vergelijking met de andere huurcamper uit de Harmony-lijn is deze camper wat minder luxe ingericht. Super groot voordeel was de grote tafel die in deze huurcamper zat. Ik vond de keuken heerlijk groot en modern. Wat heel prettig is de ruime koelkast die ze in deze camper hebben ingebouwd. Een groot voordeel voor mensen die niet zo bewegelijk meer zijn is het vaste bed achterin. En voor de andere 2 personen is er een hefbed. En voor sterrenkijken zat er een ontzettend groot mooi dakraam boven het vaste bed. En voor privacy kon je heerlijk de schuifdeur dichtschuiven. Dan iets over de 744 uit de Harmony-lijn. Dit is de duurste van de 3 huurcampers die we vandaag in deze video hebben behandeld. Ook deze camper is 7,5 meter lang, dus blijft dat lastig als je dat niet gewend bent. Het voordeel van deze huurcamper was de 4 fietsen die je achterop kon zetten. En natuurlijk is deze camper ook weer vol uitgerust met van alles. Een super gadget was buiten de televisieaansluiting. En een groot voordeel was natuurlijk dat mooie raam in de deur waar ook het verduisteringsgordijn in zat. Doordat dit de duurste van de 3 is deze natuurlijk wel super luxe uitgerust. Dus alle bekleding is in leden uitgevoerd. Ook hier vinden we dezelfde ruime keuken als in het vorige model. Een extra groot voordeel is het werkblad boven de spoelbak. En ook deze camper heeft een mooie grote koelkast. En net als in het andere model is het toilet gescheiden van de douche. Bij dit model vinden we een tweede zithoek achterin. Heeft alleen als nadeel dat er in deze camper 2 hefbedden te vinden zijn waar je dan in moet klimmen. Het grote voordeel wel is weer dat je ook de achterkant kan afscheiden van het voorgedeelte door middel van een schuifdeur. Dan gaan we door naar de derde en laatste huurcamper. De camperbus van Wijnsberg. Dit is ook de goedkoopste camper en is te huur voor €119. Hij laat zich natuurlijk veel makkelijker rijden dan de andere 2. Alles wat die 2 semi-integraal campers hadden, zit ook in deze kleinere camperbus. Een groot voordeel is de grote zijdeur, zodat je lekker altijd buiten zit. En achter kan je kiezen of je de ruimte als bed of als garage wil gebruiken. En natuurlijk is deze camper ook weer volledig uitgerust. Een nadeel is de instap richting de cabine, want daar is de hoogte beperkt en stoot je snel je hoofd. De bekleding in deze camperbus bestaat uit stof. Een zeer groot voordeel was ook hier de ruime tafel. Wat wel een beetje krappe bedoeling was, was de tweezitsbank aan de tafel.
Een slimmigheidje was het extra werkplankje aan de zijkant bij de keuken. Jammer is dat het maar 2 gasputjes heeft. Er zit een mooie koelkast in, maar voor 4 personen aan de krappe kant. Pluspunt was wel de drankenlade onderin de koelkast, die apart open gaat van de koelkastdeur. Ongelooflijk is dat de douche en toilet ingebouwd zijn, alleen het zit samen wel in 1 natte cel. En ideaal voor lange mensen is de enorme hoge staanruimte binnen in de camper. Vond je deze video nou interessant? Vergeet dan niet te abonneren. En natuurlijk, hartstikke bedankt voor het kijken naar deze video. Wij hopen dat je er wat aan gehad hebt. En natuurlijk, volgende week donderdag staat er weer een nieuwe video voor jullie klaar.